Na 3 jaar tijd is het dan haast Safir, de Admiraliteitsdagen 2022 in Dokkum. Een groot feest met een line-up van verschillende muziekgenres. Wat ik je vertellen kan, of in ieder geval ik wat bekend wie is natuurlijk Bluff op Satrionna, onze hoofdact. Daarnaast hebben we beginnen op tongen met het Marinierskapel en de Kast. Daarnaast hebben we nog Vangrail, we hebben Fleming en we hebben de Baron. Naast Fleming zullen ook bekende namen, als Eugene, Django Wagner en de Kast optreden. Voor zowel jong als oud wat leuks. En dat uitziekje kost een soort tijd. Even een uitdaging om voor iedereen wat leuks te vinden. Maar de line-up die we nu hebben staan, daar ben we heel grutskap. De muziekcommissie gaat er in de voorbereidingen echt wel even oegeer. En dan is het echt protte bands benaderen. Schijn wie graag wil, wie kennen. En wat past vooral bij ons evenement. We zijn een familie-evenement, dus het moet eigenlijk voor iedereen moet er wat wezen. Er zal het een en over verrooien dit hier. De feestdagen zullen haar namelijk wat uitbreidje. Wij gaan van 2 area's naar 3 area's en daar staan wij voor. Dus op het wetter hier komt een podium en ben we heel grutskap. En wij hebben verkozen zodat we iets meer spreiding krijgen. Dat is natuurlijk wel een beetje normaal. Maar ik wil de druk die we verhinnen in 2019 op de Siel en op de markt ervaren. Wil we hier maar zien te voorkomen. Dus ik denk dat het is hier nou heel rustig, maar ik denk dat dat een heel gezellig plein wordt. De tarriedingen binnen in volle gong en verinnen nevens de planning. Het is nog even wachten, maar dan kan het evenement starten. Maar eerst het sportieve evenement en daarna de feestdagen. Het Admiraliteitsdagen beginnen eigenlijk de weken van tevoren. Dan hebben we het sportieve evenement, de Challenge of the Admiraal. En dat is een parcours van 4 tot zo'n kilometer. Waar je dus duo op Jan kist. En dat is als duo dat parcours al lezen kist. Maar al je hindernissen op het wetter en de balwerken door de stad. En dat is eigenlijk de start van de Admiraliteitsdagen.